In hierdie tijd moest je al geplant hebben. Als je zo aanhoudt, zie je nooit klaar krijgen. Als die zon zakt, gaan zorg eerst voor je lamkoei voor je melk. Ja, pa. Dan maak je die roem recht voor die statie en gooi die zaad in die plant. Ja. Wat? Geef hem!